Hallo, ik ben Pieter Kors. Ik ben eigenaar van Café Het Helletje sinds bijna 20 jaar. Volgend jaar heb ik hem 20 jaar. Het is een heel oud café. Het bestaat al vanaf 1657. Dus echt een van de oudste cafés van Nederland misschien wel. Ik run het samen met mijn vrouw. En we hebben een prachtig mooie zaak. Arthur is natuurlijk al sinds jaar en dag een vriend van me. 10 jaar geleden was ik op zoek naar een nieuwe energieleverancier. En dan kom je automatisch bij Arthur terecht. Ik heb verstand van biertappen. Ik heb verstand van gasvrijheid, van mensen vermaken. En hij is de man die de energie regelt. Dus ik hoef daar voor de rest niks meer aan te doen. Prima geregeld altijd. Het ontzorgt mij enorm, zodat ik me bezig kan houden met de dingen waar ik wel goed in ben. In dit prachtig mooie café wat we hier hebben we met een prachtig mooi terras hier aan de water, aan de Vecht. De Vecht is een van de mooiste rivieren van Nederland. We verhuren bootjes zoals je ziet, elektrische sloepjes. Moeten natuurlijk een beetje meegaan met het milieu. Vandaar ook het mooie contract met Beer Energie. Die zorgt dat iedere dag de bootjes weer opgeladen zijn, dat ze weer uren kunnen varen.